Hey! Hoi. Wij zijn niet zwaar. We moeten een minuut praten. Maar wij zijn eigenlijk net gewend om te praten. We zijn meer van niet lullen, maar net lullen. Maar wat is lullen in het Fries? Daar hebben we geen woord voor, maar in ieder geval, als jongen leven dan had hij praten. Toch, Grijn? Ja, toch maar. Show maar. Nee, Oh, straks hè. oké, straks. Maar nog iets kleiner wat wil je hem vertellen? Dat wil ik even steeds. Nou, ik ben klein en hij Jacob. Hij heeft shovel dat hij wat langer is dan mij. Ja. En, Komt er met de peel wat scheef zit, ja? Oh ja. Praat maar als je wat Daar scheef. hebben we geen broers binnen, dus dan weet je dat vast maar even. Hij is ook nog wat te zeggen, ja? Ja, dat is inderdaad een misverstand wat definitief de wereld uitmaakt. We hebben geen broers, we zijn op geen enkele manier familie. Ja. Althans, Nou, ja. net als wij weten, Nee. in ieder geval. Nou ja, en even shit, nou ben ik bijna denk ik. Ja. Ja, maar soms komt. Nou ja, wij vinden het geweldig dat je hem eens volgen en bloot vooral volgen. Dan blijven wij het best van ons. Hoi. Oké.